die wie viersen te heeg. Maar 30% houden we onder snelheid van 100 km in de uur. Als die op de 10 rieden hudder als 130. Om de snelheid omleeg te krijgen is lang campagne vierd en dat had vertutten die. Ik denk dat we heel erg tevreden mogen zijn. Als je kijkt naar wat er aan resultaten geboekt zijn, dat is behoorlijk fors. En met name waarvoor we deden, de echt grove overtreders, die zijn echt met een heel eind meer dan 50% en soms wel tot 85% naar beneden gegaan. Nou, daar mogen we best trots op zijn. De snelheid is er dus wat uit, maar of de dijk nou ook veiliger worden is? Nou, we kunnen nu op dit moment op basis van ongevalcijfers nog niet zeggen of hij veiliger geworden is. Maar als je kijkt naar de daling in de gemiddelde snelheid, minder extreme hardrijders, dan gaan wij er wel vanuit de theorie, dat het een veiliger weg moet zijn geworden. En nou net denken dat je het gaspedaal weer zonder straf indrukken meijen. De controles blijven. Het zal nu niet anders zijn dan dat wij hiervoor deden. Wij waren al aanwezig op beide wegen. Tijdens het project zijn we daar iets intensiever op ingespeeld. En ook nu zullen wij daar gewoon blijven. Er blijft een opvallende surveillance, die zult de politie daar zien. En ook onopvallend zullen we aanwezig blijven.